Goedenavond, zaterdag 30 september. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Hoi allemaal, wij zijn vandaag in de kinderstraat van Goes, in het ziekenhuis ADZ. Wij gaan de opening van de nieuwe kinderstraat meemaken. Dokter, waarom is er een nieuwe kinderstraat? Ja, dat is een goede vraag. In onze spoedeisende hulp hebben we een kinderstraat ingericht, omdat wij van de 28.000 patiënten die we hier ieder jaar zien, 5.000 tot 6.000 kinderen zien. En voor kinderen is het altijd een extra spannende gelegenheid als je in een eerste hulp komt. Want dan is er iets plotseling gebeurd en heb je vaak pijn. We proberen het zo prettig mogelijk te maken als ze hier moeten zijn. En daarvoor hebben we een aantal kamers leuk ingericht met bijvoorbeeld een behang waar je met de kinderen over kunt praten. We hebben een projector waarmee we bewegende beelden op het plafond of op de muur kunnen projecteren. En zo proberen we de kinderen een beetje af te leiden en op die manier het minder eng te laten zijn in de eerste hulp. Hoe vind jij de kinderstraat geworden? Nou, eerst was ik een beetje nog bang voor een prik. Maar toen ging ik de tweede keer en toen waren allemaal mooie afbeelden. En toen vond ik het niet meer zo eng. Dit is sinds een paar weken het nieuwe onderkomen van vluchtelingenwerk in Oostburg. Een hele verbetering. We hadden eigenlijk nog nooit een eigen plek. We zaten in een spreekkamer op het gemeentehuis. Wat heel fijn was voor de tijd zolang het duurde. Maar wij reserveerden die kamer en waren daar te gast. Dus geen eigen kasten of bureau of iets om op te slaan. Ja, en dat is toch wel heel fijn dat we nu wel die mogelijkheden hebben. Deze statushouders, dat zijn vluchtelingen die in Nederland mogen blijven, krijgen in de nieuwe ruimte een training over omgaan met geld in Nederland. Ook worden er begeleidingsgesprekken gevoerd. Ik help de vluchtelingen met het maken van afspraken voor de gemeente of ik help met de papieren invullen. En dat is makkelijker als je een eigen kantoor hebt. Vluchtelingenwerk zit niet in het hele pand. Het wordt gedeeld met onder andere een naaiatelier, een muziekschool en een acupunctuurpraktijk. In Hulst is dit weekend de Wielerweek afgesloten. Dat gebeurde met een omnium als kermiskoers en tientallen kinderen deden mee aan de dikke bandenrace dwars door het centrum. Hulst profileert zich al jaren als fietsgemeente en dat was te zien. We hebben heel veel verschillende wedstrijden, verschillende initiatieven, toertochten. En we hebben natuurlijk ook de Wereldbeker veldrijden. En over 2 jaar, daar werken we allemaal naartoe, het WK veldrijden. Komt allemaal naar Hulst. Dus ik denk dat we wel kunnen zeggen dat Hulst echt een wielerstad is. Sommige ouders pakken de zaken heel serieus aan met een echte verkenning van het parcours met hun kleintjes. Ja, wij pakken het heel serieus aan. We hebben zelfs gisteren al even geoefend op de fiets hoe ze de bochten het beste kunnen maken. En wij zeggen ook altijd winnen is niet belangrijk, maar we vinden het wel leuk dat ze gewoon met dit evenement meedoen. Ik ga 3 rondjes fietsen. Ga je dadelijk heel hard of doe je het rustig aan? Wat ben je van plan? Ik ga best hard, maar bij de bochten ga ik een beetje zachter. Het is mooi om te zien, want ze beginnen al op 2 jaar op loopfietsjes. Ja, je gaat ook zien, dat zijn prachtige beelden met de ouders. Dan zit het er al jong in. En ja, dan toch, als je dat talent gaat toch naar boven drijven. En laat ze nu nog op deze leeftijd maar lekker genieten. Hulst en wielrennen blijft een prachtige combinatie. Zeker, zeker. En zeker de komende jaren gaan we er nog veel van zien. De zaalvoetballers van Groene Ster uit Vlissingen hebben gisteravond de eerste overwinning van een nieuwe eredivieseizoen geboekt. Op bezoek in de eigen Baskensburg kwam Volendam, maar de ploeg uit het Palingdorp wordt vanaf minuut 1 compleet overrompeld. Na de 1-0 van Kai Kossijn wordt de voorsprong al gauw verdubbeld. Oud-prof Is van Baks pakt de bal goed af en leidt daarmee de 2-0 in. Knappe teamgoal van Groene Ster, afgerond door Nabil Azenagui. Nog voor de rust wordt het 4-0. Wederom is het doelpunt van grote schoonheid. Bak scoort in het dak van het doel. Dan lijkt de overwinning halverwege al zo goed als zeker. Groene Ster, sinds dit seizoen onder leiding van clubicoon Hussein Bouzambou, verloor vorige week de eerste competitiewedstrijd met 6-3 en heeft dus wat recht te zetten.
gaat dat ook doen tegen Volendam, dat uiteindelijk 2 keer zal scoren. Maar het wordt een overwinning met dubbele cijfers. Dit is de 9e die gescoord wordt door uiteindelijk Khalid El Attash. Er volgen daarna nog 2 goals. Groene Ster wint dus en hoe met 11-2 van Volendam. Je merkt nu echt dat het najaar begint te vorderen. Dat zie je ook aan de mist die soms na zonsopkomst nog gaat beginnen. Dit was tussen 8 en 10 bij Kwadendamme. Dit is bij Kortgene. Daar werd het ook ineens nevelig. En dit is bij Rittem. Daar kwam mist met een zwakke zuidwestenwind aanrollen. Toch werd het een mooie dag met veel zon, een beetje hoge bewolking en een paar stapelwolken die ontwikkelden. Het werd 19 tot 21 graden. Vannacht is er iets meer wind dan afgelopen nacht en mist komt er ook niet, maar mogelijk wel wat nevel of laaghangende bewolking. Morgen in de ochtend kan het nog nevelig zijn, maar de zon is er ook al af en toe bij en het is hier ook in de middag. Morgenavond is het meestal bewolkt. Er staat windkracht 3 tot 4 en aan zee soms windkracht 5 uit het zuidwesten. De maximumtemperatuur is 20 tot 22 graden. Maandag is het in de middag ook vrij warm met 21 tot 23 graden, maar het gaat met vrij veel bewolking. Daarna liggen de maxima rond 18 graden, met dinsdag enkele buien met windvlagen en daarna meestal droog weer. En tot zover zometeen het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Dus heel graag tot zometeen.